Deze week in Limbourgeois. Heerlen legt rode loper uit voor nieuwe boekhandel in een warenhuis. Een boekenwinkel in een warenhuis waar ze kleding en allerlei accessoires verkopen. Dat zie je niet zo vaak. Maar nu in Heerlen is die geopend. Waarom in een warenhuis? Ja, wij vroegen ons af hoe het toch kwam dat er in Heerlen Parkstad geen grote boekhandel meer was. Dus we hebben marktonderzoek laten doen. Dat marktonderzoek wees uit dat er kansen waren voor een fatsoenlijke boekhandel. Dan kom je voor de lastigste vraag te staan in een stad die je niet kent. Want wij zijn niet van Heerlen, we houden wel van Heerlen, maar we zijn niet van... Waar ga je dan zitten? En toen kwam heel toevallig de vraag vanuit Libris: Ton, zou jij met Paul Berde een kopje koffie willen drinken in Heerlen? Want toevallig hadden zij aan hun klanten gevraagd: wat mist u bij Berde? En het antwoord was: u heeft geen boeken. Wel dus kleding en zo. Kleding en bonbons en restaurant en dergelijke en schoenen, maar geen boeken. Nou ja, dat was een heel mooi uitgangspunt om er samen over te praten. Kunnen we dan niet samenwerken? Maar het gegeven dat er de laatste jaren juist boekenwinkels zijn verdwenen in Heerlen, is natuurlijk niet een prettig uitgangspunt om dan toch weer met een nieuwe boekhandel te komen. Ja, en dan kun je natuurlijk heel lang gaan zitten analyseren waarom dat allemaal niet geweest is. Ik denk, Heerlen, er wordt heel veel geïnvesteerd in deze stad. De stad maakt bewegingen. Als je in de put zit, zit je op de bodem. Dan kan je nog maar één kant uit, dus omhoog. Ik denk dat het voor Heerlen net zo goed is. Ik denk dat Heerlen bezig is met een revival, denken wij allemaal. En dan is het interessant om daarin mee te doen. En wat ook heel erg leuk is, de jeugd leest weer boeken. Aha. Weliswaar overwegend Engelstalig, maar ze lezen. En ze kopen. Ook niet onbelangrijk in de boeken. Ja. We zien heel veel jonge meiden, zien we in de winkel komen in Maastricht. En zien we nu ook hier komen, die met elkaar komen snuffelen, boeken kopen, meenemen, het met elkaar daarover hebben. Leuke TikTok-filmpjes daarvan voor elkaar maken. Dus het fenomeen lezen is bij de jeugd weer enorm in opkomst. En dat zijn jonge meiden, geen jonge jongens? Relatief weinig jonge jongens. Ja, kan ik ook niks aan doen. En qua assortiment, ga je dan in Maastricht anders er tegenaan kijken dan hier? De klanten uit Parkstad gaan mee bepalen welke boeken. Welke boeken ze kopen en welke boeken ze komen zeggen van goh, heeft u dit of heeft u dat? Of ik zie dat u heel weinig heeft op het gebied van, ik noem maar wat, de geschiedenis van de Romeinen. Dat kan je natuurlijk in Heerlen niet missen. Hè? Nee. Dat soort dingen. Dus dat gaat vanzelf een eigen karakter krijgen die typerend zal zijn voor Heerlen Parkstad. Ja, de combinatie van koffie en boeken, ja, dat is u wel bekend natuurlijk. Nogal. Sinds 2006 zitten we samen in Maastricht. Ja. En toen we de vraag kregen om hier naar Heerlen te komen met Dominicanen, hoefden we er niet lang over te denken. En die combinatie slaat blijkbaar aan in Maastricht, dus waarom ook niet hier? Juist, die slaat ook in andere steden natuurlijk aan, die combinatie met boeken. Het is even een moment om even te genieten van de dag. Dat willen we allemaal, denk ik, eventjes in alle hectiek. En waar kan dat beter met een kop koffie en een boekje erbij. Even wat slenteren. Je moet naar de 4e verdieping, maar de weg omhoog is ook heel interessant hier. Het uitzicht is prachtig, dus we hebben hier veel vertrouwen in. Ja, een warenhuis, dat snap ik. Maar dan met de boeken erbij en de koffie en zo. Is dat iets wat je elders in Nederland ook ziet of is dat iets nieuws? Nee, ik denk dat we echt uniek zijn met dit nieuwe concept.
En met name ook heel veel warenhuizen zijn gesloten. En die bovenste etage is nu één zee van daglicht waar je eigenlijk over het schitterende Parkstad kunt kijken. Ja, ik moet zeggen, ik ben eerlijk gezegd zo trots als een pauw. Er zullen mensen die, laten we zeggen, kritisch zijn, die zeggen misschien, ja, misschien kregen ze die bovenste etage niet gevuld, dan doen ze maar boeken erin. Of is het echt een doordacht concept? Het is echt een doordacht concept en met name ook het koken, geven, genieten, de boekhandel, koffielovers, lunchcafé, ambiance. Die heeft natuurlijk altijd al gezeten. Dus je ziet die combinatie, dat gaat het verschil maken. En onze klanten misten gewoon boeken. We hadden vroeger een hele mooie boekhandel, Wienand, hier in Heerlen. Ja, die is op een gegeven moment gestopt. En ja, er is gewoon behoefte aan. We zien het nu na de eerste berichten al, dat er ontzettend veel mensen de weg weten te vinden. Dus dat is hartstikke mooi. Is het ook zo dat er wordt gezegd van warenhuizen, winkels, die moeten meer beleving hebben, want anders dan kunnen ze het ook via het internet bestellen? Ja, dat is zeker zo. Dat is ook de reden dat we dit natuurlijk doen. Onze missie is samen creëren we familiegeluk. En we denken dat we met dit concept een stukje bij gaan dragen aan het familiegeluk. En dat kan zijn door boeken, door koffielovers, het kan door de kookwinkel zijn. Want koken, geven en genieten, dat doen we ook allemaal graag. Dat concept is denk ik gewoon uniek. Ja, en u bent al jarenlang uitgever van boeken in Limburg. Dus ik neem aan als uitgever moet je blij zijn dat er een hele nieuwe boekenzaak is. Ja, we zijn niet alleen een hele, het is een rariteit dat er überhaupt nog ergens een nieuwe winkel open gaat. Dus we zijn heel blij dat onze boeken ook hier weer heel sterk vertegenwoordigd zijn. Ja. En zeg maar, gezien de belangstelling denken we ook dat die heel goed gaan lopen. Kan ik het zo noemen, een pop-up galerie in een warenhuis? Nou ja, Ton Harbers heeft mij uitgenodigd om hier 3 weken te exposeren. Het is tijdelijk natuurlijk, maar wel een hele mooie gelegenheid om kunst in Heerlen te tonen. Ja. Ja. En daarna komt er weer iets anders, kunst of presentaties. Ja, presentaties en dat soort dingen, ja. Dus het is een multifunctionele ruimte. Die dus voor exposities gebruikt kan worden, maar ook voor lezingen of dat soort zaken. En dat is wel heel mooi.